En wat ik in is na je weekend naar het winkelcentrum van Dan Woord komen. Want hier in de studio is schilder Lia Kooistra. Welkom. Dankjewel. Ja, Jo schilder je en Jo zal na je weekend met een expositie naar het winkelcentrum van Dan Woord komen. Ja. Wat houdt die expositie in? Wat is er al hier te zien aan beeldmateriaal? Nou, ik ga diverse soorten schilderijen. Ik ben wel heel erg van de natuur. Hè, dus mijn landscapen. Wij zijn echt van die Scandinavië-gangers. Dus ik ga wel wat schilderijen van Denemarken of van Noorwegen. Ja, en verder ik wel wat dingen in en om huizen, onze katten of nou, dat soort dingen. Ja, en hoe is dat schilderen? Hoe ben je dat leuk vinden? En hoe is dat zo op je praatkamer? Ja, weet je, toen ik ben weer, vond ik dat prachtig. Hè? Gewoon net alleen als schilderen en tekenen, maar ook knutselen. En mijn mem die dat ook. Mijn mem die vond dat ik heel enthousiast in. Nou, dan kreeg dat als bij mij. Hè? En toen ben ik later leren gegaan bij de lerarenopleiding. Ik heb een volghelft voor handvaardigheid. Maar jongen, dat wie niet wurg. Want zie is mijn klasse. En dan doe ik papier-maché. Dat is in die tijd, hè. En dan krijg je al je propjes op het plafond. En dan hik ik dus druk met de organisatie ervan. En het oude woer, steeds maar. En dat wie ik gewoon net. Weet je wel, dat het creatieve van jezelf. Ja, er waren altijd leerlingen die dat wel leuk vonden. En zo. Maar het grasje dacht, nou ja, wat maken we ermee? De creatieve kant die jou leuk vond, die kwam net helemaal thuis. Nou, in die zin net. En ik joeg toen kinderverzorging. En wie op LHNO. Ik ga hier in de Westrijden nog een dikke hier les doen. En nou ja, dat vonden ze vaak heel erg leuk. Hè? Maar dat in famkesklassen en nou ja, zo wat. Ja, nou ben je dus na je week in het winkelcentrum van Dan Woord met beschilderijen. Zit daar een thema dan aan? Ja, je zei niet zo, natuur vind je mooi, maar zit in deze expositie dan ook een thema of verbonden? Nee. Of dat net zozeer? Nee. Want ik ga eigenlijk wat meer van, nou, ik zeg wat ik nog ga, steeds maar. En dat zit ik wel een beetje op thema-del zetten. Hè? Maar verder net, want dit is iets wat ik zelf... zelf initiatief nam om dit te doen. Dus ook dan werd een oor publiek daarvoor informeren kan. Maar als nou een kunstmarkt is of zo, dat doe ik dan ook wel eens. En dan haast heel vaak beperkte ruimte. Ik ga nou best wel een soort ruimte. En of ze vreeg je van iedereen een thema en lezen. Nou ja, dan zie ik eens die schilderijen daarop uit. Ja, en Joost in dat dus na je weekend. Hoe laat ben je daar al? Om 10 uur. Om 10 uur hoop ik dat ik alles klaar had te staan en dat tot een uur of 4. Dus de hele middag sta je daar en dan verkeer je dan ook die schilderijen voor de liefhebber? Ja, dat kan. Maar ik ga ook altijd wel wat schilderijen mee die ik net verkeer. Maar nou ja, dat verneemt dan wel. Hè? Maar waar het leuk vindt, dan die kind dat verkeer. Ja. En je ging dus ook wel vaak op vakantie. Want je zijn van Denemarken en Scandinavië. Ja. Daar doe je dan het meeste inspiratie op voor het schilderen? Of hoe goed zo? Maak je dan foto's? Of? Ja, ik doe eigenlijk altijd als we warmer binnen. En nou helemaal nou we gepensioneerd binnen. En dan ben we toch wel een protefort. En dan maak ik foto's. Ja. En daar haal ik dan mijn schilderij uit. Maar ik schilder het net perfect nee, want dan kiest ik natuurlijk foto houden, hè? Ja. Maar op dit moment dwaande mij 2 snierpoppen. Dus de band en bandsband die hin 2 maken. Eén van mijn man en één van mij. En dat is zo komisch. En dat is echt leuk om te proberen, hè? Als dat, nou ja, goed beelden kiest. Op een beetje, artistieke wijze of zo. Ja, zo. En dat had vast een heel mooi plakje kregen, of net? Ja, maar het is wel zo van, sommige dingen die ben heel persoonlijk, hè? Nou, dat is in dit geval dan wel zo. En andere dingen ben vallen meer algemeen. Nou ja, daar kunnen andere mensen van genieten. Ja? En hij ook een website waar het meesten jou vinden kunnen of dat ze misschien eens een keer contact opnemen willen van, misschien schilder je ook wel op onvraag van meesten. Ja, dat gebeurt ook wel eens een enkele keer.
En dan gaan mensen vaak een eigen foto. Weet je wel? Of ze zie je wat uit op een website. Maar ik ga een website. Maar was dat ik dat neem nou? Maar je wil, Dat is www.schilderenopdevlathoeken.nl. De Vlothoeken, dat is het workerij waar wij wijnen. In aan boord. ja, dus daar komt de naam van wij. Ja. Goed, dank u wel voor die toelichting in deze uitsturing van de Weekend Nieuws Show. Ja. Een heel soort willen naar je weekend aanwezig. Ja, het is best gezellig, omdat ik in dan boord wijnen. En dus, zal ik ben protte bekend wel wezen. Dus dan zal er wel een bekend worden. En ik hoop ik een heel soort belangstelling en animo. Ja, dankjewel. Daar geven we voor. Goed weekend. Ja, dank je.